Goeie, mooi dat je weer zeggen naar Simmer in Friesland. Dit vierjep maffendwarp, jip in de Zuidwesthoeken, daar ben we joerd. Aan de ranen van de Vluizen, de streek van Wien, Wetter en Laan. Dit is Simmer in Friesland vanuit het Heidenskip. We hier de dag net beter beginnen kunnen hier in het Heidenskip. Sjug, nee, het uitzicht, dat is toch prachtig, Gerrit Twienstra? Schitterend. Ja, je bent hier al je hele lippen in het Heidenskip. Ja, op 2 januari. Een echte Heidenskipster, zou ze dat dan nemen? Ja, ja. Waarom gaan we hier al praten? Nou, dit is de oudste historie van het Heidenskip is op dit plak. En op die 1000 heen hebben ze hier een kerk stichten. En die heet Sint Ursula. En dan staan we weer op de Sint Ursula Bregen, maar de Ursula Dik erheen en de Ursula Peter ondertroeg. En dat is de Sint Ursula Poel. Maar als ik dan hier om je heen sjug, dan sjug ik nog net al te volle van het dorp. In dat Heidenskip, dat is zo grut. Het Heidenskip is zo grut als Lauwert. Zo grut als die oud? Ja, zo grut als Lauwert. Maar er ben je wel wat minder mensen. Krijg even wat binnen. Ja, is 340. Toen ben je wat grutter als in Lauwert. Sure. Ja. Prachtig. En een soort wetter hebben we hier. Het verderop is dan de Aantluwerspoel. Dan heb ik nog de Hofmar en daarachter om de zinderheid de Vleuzen en de Gasmer en Salmaar hebben we nog. Nou pas hak je in de gaten, Twienstra, hoe vier alles hier uit elkaar lijkt. Want we zijn ongeveer misschien wat 10 kilometer verder. Ja. En waar ben we hier? We zijn hier in de Skaar en we zijn hier bij de Wolvertenten. En hier is een mooi museum. Er is Wietse Stellingwerf is hier. Ja. En die kan er heel wat over vertellen. Ah. Goeie Wietse. Nou goeie, ja, welkom. Goeie. Timo. Goedemorgen. Welkom op de Wolvertenten. Sure. Een hele ronde vol schermen, zou Ja. je zeggen. Ja, en die ben al in Jeffoe. Ja, een stukje verderop. Echt 200 meter naar het zuiden ta, op het punt van de Skaar. In februari 1824 is de Zeediktrolbrutsen op Skaar plakken, zei ik in het Warkeme Nijland. En toen is het hele Heidenskip onder water rond. En ik de pleers die is toen, die is onder water rond en zelfs instwaten. Hier heeft al je materiaal, ik al uit de 18e eeuw. Dus ja, het is een prachtig beeld over wat de meesten uit Broek in het huishalen in de tijd. Dankjewel, Wietse. Hoi. Hoi. Ben je nou op Brandburgen? Dat is eigenlijk de haardstad van het Heidenskip. Om 1850 heen, dan komen hier wat huisjes te staan. En dan is het 1867, dan ontstaat er een brand in een huis. En dan slaagt een oer naar een oorhuis. En op een bepaald tijd staan alle huizen in de brand. En zo'n tijd hier het Brandburgen. Maar het Heidenskip, waar komt die naam dan bij? Want ik denk voor het iets Heidens. Nou, het Heidenskip is een gebied met heide. En heide moet net denken om blauwe blomkes en dat soort dingen. Maar om roegte. Dus dat een boer net blij mee is. Nee. Nou, en skip is een gebied. Ik denk wel zo'n wetterskip. Dus een gebied met roegte. Als er iets is wat ze op het Heidenskip, of in het Heidenskip, maar ik eigenlijk zei, ze goed kennen, dan is het voor vierlippen, hè? Ja. Ken je al wat vierlippen? Nee. Nee? Helemaal niks. Collega Johanna Brinkman, die zeg even bij die vierlipskans die je me tegen tank voor je uitlis. Gradien. Ja, de viel zelf ik wel vannacht in stil, heb ik het wel, heb ik het net. En eigenlijk moet je dan gewoon altijd terugklimmen, want hetzelfde hield gaat er wel door en hij een topsprong. Er zit zo weinig tussen en dat is eigenlijk wat mooi aan het viel hebben. Dat je gewoon, het is een 50-50 kans dat er wel goed valt. Dat maakt het trek even een beetje spannender. Ja, bij vissen sprong weer 8 meter jontje. Dat was natuurlijk super speciaal om dan voor het eerst bij die 8 meter grens te springen. Dan wist het klimmen en als je die stap echt steeds dichterbij komt en als het dan op een gegeven moment beet heeft, nou, dan wist ik wel, dit is gewoon heel erg fier. En dan heeft inderdaad een hele viele familie om die heen die dat maar niet mooi vindt en dat is gewoon heel bijzonder.
Ik zie het wat, nou ja, bij de insprong die woont net helemaal. Soms dan komt er wat verkeerd del of dan kampt ergens weer bij langs. Dus dat, ja, dat jet er een beetje bij. Het is net een sport voor de moois, dus maar. Ik denk dat ik dus ook erin maat. Wat vies daarvan? Nou, we moeten gewoon het het veiliger dan dit kerst het net hebben. Want de helft de oer kan toch net en het wetter, dat is altijd wel zacht. Gangmandje, kom maar, draven daar, draven. Nou, keurig toch? Ik zie er niet in, maar er was toch echt in wezen? Goedemiddag. Hoi. Goedemiddag. Je moet zo maar niet even zijn. Ja, klopt ja. Hartstikke leuk, joh. Hier maar wezen, hè? Ja, kom maar in. Zo? Nou, Prachtig. dit is een museumke. Ja, dat mag je maar rot zeggen, Ja. want er gebeurt je niks meer, hè? Nee, hè. Dit is van 1882. Zo. En mijn oerpaak, die is hier begonnen te timmerman. En ik ben nu de 5e generatie Cupers die je het. De 5e generatie. Ja. Klopt. Oké. Dus alle oude machines die staan hier nog. Die ze vroeger gebruikten. Als je zo, dit wie vroeger de cirkelzagen en lintzagen. Zie? Zeg je dat, Ja, ze doen dat vroeger. Oké. Ja. Nou ja, Hoe toen, uniek is deze nou? deze die is vrij uniek. Ik heb nou eens ooit in een jongen dat we in het huis niet Zuiderzee museum. Maar ik heb de eigenlijk. En die word ik net gebruikt, want een beetje gevaarlijk. Nou? Je ben geen timmerman worden. Nee. Ik ben vaartgediend. Ik ben kapitein op een binnenvaartgediend. En dat heb ik mijn hele leven gediend. Ja, nee, timmerie. Ik mag graag in mijn timmerie, maar vat beroep, nee. Ik denk net dat ik doe kom weer. Waarom ga je eigenlijk alles houden, staat het weer? Ja, het wat herinnering van u. En ja, ik vind het wel mooi om dat te horen. En te onderhouden. Ik ben alle profielskaven. Ik zit wel echt overal freesjes voor en machines. Maar dat moest, als je deze planken hebt, nou, dit nemen ze veer en groef. Nou, die moest die er alle in schaven. En dan hing het zelf nog een blokje. Ja. Nog een tekeningen. Ja, als er klanten kwamen en die helden wat, dan moesten we dat daar opschreeuwen. En dan sneuren ze dan wie is uit een boek horen. 3 juni, 1976. Ja. Dat is de laatste ondertekening. Ja. En wat zit je nou in? Dit is de oude Rijnwettersbak. Zo hé. Ja. Liegetje? Ja. Ja, we gingen vroeger niks. Nou, het moest alle keer. We gingen geen elektrisch en geen gas en geen water. Dus dat moest alle keer moeten we dat opvangen. Dat we in de zomer, maar in droge zomer, dan wiet was krap, hè? Ja. We gelukkig dat we die 14, dus dat wasje, dat kon een soort in de 14 gebeuren. En dit voor kokje en drinkwater. Ja. Grote vraag, komt er nou eigenlijk nog een zegde generatie Cupers hier te waaien? Ik moet dat ja zeggen, maar ik heb mijn twijfels. Oh. Ja. Mijn liefsdochter zei al van, als pa je waaien, maar ik het wel erven. Die is nog maar 10 jaar hier dus. Oké. Ja. Tegen dank voor de roenleiding hier. Nou, graag gedaan. Nog een afelijke dag nog. Ja. Hoi, hè? Hoi. Hoi. Dit was Simmer in Friesland vanuit een warm, maar mooi Uitheidenskip. Morgen, dan ben we er weer en dan schuiven we in Makkingeer. Voor nu, kijk maar hier in gang en dat is een sticker plakken. In het Heidenskip is het Simmer in Friesland.